Nou, ik wien elke week de klok op. Het is krijg een Friese staartklok, zo moet je bezien. Die moet je opwienen, anders staat het stil natuurlijk. En dat gewicht onder ben, ja, dat houdt erop. En dat willen we net natuurlijk. Tenminste, vind ik net dat het zei jij het hier in Haren. We moeten bij de thee blijven. Dus als jou het even verjitten, dan stiet er tiert in Haren stil. Zo zou het wijzen kunnen, ja. Maar de thee gaat wat erom, maar dan staat de klok stil natuurlijk. Je moet wel fit wezen om aan dat hengsel te draaien. Ja, nou ja. Gelukkig gaat dat nog steeds. Hoe lang doe je dit al? Nou, ben hier dat laatste zijn pensioen, maar ik geloof een jaar of 20 al. Ja, dik 20 jaar al. Ja. Dus alle weken ben je hier? De tijd vliegt. Ja, ja. Kun je wel op vakantie? Jawel. Dan eventueel dat mijn zoon het aan. Ja. Maar 8 dagen kijk ik voor. Dat zou het kennen. Zo lang kent er Ronald. Maar dus je houdt er altijd wel heel goed rekening mee? Jazeker, ja. Jo, heb je van alles opgehangen? Ja, ik vond dat we hier wat kaal en ik moest hier toch in en dan kwam ik een paar keer die badjes in. Nou, dacht ik, dan hing ik zien naartoe. En van die is de oren komt. Dit ben onderdeel van het oude zingtoestel. Van de begrafenisviering van Harig. En dit ziet dan onder, hier kwam de kist op te staan en dan zak het nu onder en dan pikt het eruit. Nou, dat ding weer steken, nou ik denk, ja, ik heb hem vergooien, maar op zo'n manier heb ik dat hier gewoon. En dat vond ik dan ook wel. En dit zijn de hansels van mensen, een mooi handwerk vroeger. Die heb ik in de grond vond met deurgraven. Het liep het hier wel een beetje een soort van rariteitenkabinet. Ja, vind je dat? Nou ja, ja ik hou wel van aparte dingen. En misschien ben ik zelf ook wel apart, dus wat weet je ervan? Wat binnen een paar mooie spreuken? Wat binnen een paar mooie spreuken? Nou, allereerst, omdat we dik hoor de klok hier, dan zoek ze de klok aan en terugzetten en de tijd niet. Dat vind ik dus wel, nou dat jij erbij. Maar ik vond deze ook wel heel mooi. Die heb ik laatst naar vond. Ik heb u bij uw naam geroepen, gij zijt mijne. Nou, ik hiet mijne, maar dat is wel maar lang heim. Maar nou heb je hier dus zo'n mooi Lieds museumke, maar het is net makkelijk om hier te komen. Nee, oudere mensen hebben wel een hele moeite mee. En dan ben ik wel niet gek te vrees, die kan hier net. Maar iedereen is welkom.